Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat dieven hebben toegeslagen op het veld bij Pichingorlo. Dat gebeurde gisteren. Toen werd ontdekt dat er verschillende LED-lampen zijn gestolen. Eerder waren er al 9 nieuwe LED-lampen in het park geïnstalleerd. Toen men daarna terugkwam om de volgende te installeren, bleek dat die gestolen waren. Het gaat dus in totaal om 21 LED-lampen die er daadwerkelijk zijn meegenomen. Een enorme klap voor Pichingorlo, omdat met die LED-verlichting het ook mogelijk moet zijn dat jongeren 's avonds kunnen trainen en spelen in het sportpark in Buena Vista. Er wordt driftig gezocht naar de dieven om de LED-lampen weer achter te kunnen halen. De Tweede Kamer keurt fiscaal verdrag goed. Dat heeft even geduurd en dat is een understatement, want 9 jaar geleden werd er voor het eerst gesproken over een nieuw fiscaal verdrag met Malta. Maar nu heeft de Tweede Kamer het wetsvoorstel goedgekeurd. Het gaat om een wetsvoorstel die ervoor moet zorgen dat dubbele belasting kan worden vermeden en belastingontduiking kan worden voorkomen. Zoals gezegd, 9 jaar geleden werd dit belastingverdrag onderhandeld. Daarna duurde het lange tijd voordat er een volgende stap kon worden gezet. Nu heeft de Tweede Kamer het verdrag goedgekeurd en is het naar de Eerste Kamer gestuurd. Die kunnen daar nog vragen over stellen, maar volgens minister Silvania is het ook mogelijk dat er geen vragen worden gesteld en dat het onmiddellijk wordt goedgekeurd. In dat geval wordt het belastingverdrag ook van start en wordt het ministerie van Buitenlandse Zaken hiervan op de hoogte gesteld. Resultaten EFO, 446 adviezen HAVO. De EFO-toets, de resultaten zijn binnen en voor veel ouders is dat een belangrijk moment. Er zijn 1663 leerlingen geslaagd voor hun eindtoets basisonderwijs EFO. 54 leerlingen stromen door naar het AGO, 446 naar HAVO en 1134 naar de VSBO. De uitslag betekent de stijging van het aantal leerlingen dat naar het AGO-onderwijs gaat, namelijk van 3 naar 5%. In dit jaar namen 52 scholen op Curaçao deel aan het EFO. Marco Pastoors, nieuwe staatssecretaris, tenminste dat wordt genoemd, want zoals bekend heeft de Nederlandse regering gisteren, de komende Nederlandse regering, een akkoord bereikt over de ministersposten, de posten van de staatssecretarissen. Die namen zijn nog niet bekendgemaakt, wel welke partij verantwoordelijk is voor de verschillende posten. En voor de nieuwe staatssecretaris van Koninkrijksrelaties en Digitalisering heeft de PVV een kandidaat naar voren geschoven. En dat schijnt Marco Pastoors te zijn, voormalig wethouder in Rotterdam. Een van degenen die bij de partij van Pim Fortuyn al 20 jaar geleden heel actief was. En nu is hij al 12 jaar bezig met het verbeteren van Rotterdam-Zuid. Pastoors is een man die het hart op de tong heeft, zoals ze dat zeggen. Hij heeft veel kritiek gehad op de islam in de afgelopen jaren. En nu kan hij dan aan het punt staan om Alexandra van Huffelen op te volgen. Politie neemt gestolen scooters in beslag. Gisteren heeft de politie iets voor 10 uur een inval gedaan bij een huis aan de Kaya Berom in de wijk Montagna. Daarbij zijn 2 mannen opgepakt die eerder die ochtend een scooter hadden gestolen. Maar die scooter had een GPS-systeem, daarom kwamen ze bij het huis terecht. En na wat nader onderzoek waren er nog 5 gestolen scooters en 1 gestolen fiets in de huizen. De mannen zijn opgepakt en de scooters en de fiets zijn in beslag genomen. Volgens minister Cooper is er 350 miljoen gulden nodig. De minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, Charles Cooper, heeft laten weten dat er voor het hele infrastructurele traject op Curaçao, dus het opknappen van de wegen, maar ook de vangrails en dergelijke, 350 miljoen nodig is. En dat is een project van zeker 7 jaar. De minister, die is aangesteld in 2021, is er in de afgelopen jaren mee begonnen. Veel wegen op Curaçao zijn opgeknapt, maar er is nog een hele lange weg te gaan. Al dus de minister die daarmee een schets heeft gegeven van wat het werk allemaal nodig is in de komende jaren. En dan de line-up van het Curaçao North Sea Jazz Festival 2024 is rond. En daarmee kunnen de mensen die nog geen kaartje hebben gekocht daadwerkelijk een kaartje kopen of gaan sparen. Maar in ieder geval de laatste namen zijn bekendgemaakt. Op donderdag 29 augustus speelt Afro
23, ik ken zijn naam niet, maar hij heet Afro 23. Hij is aan de line-up toegevoegd. Op vrijdag Joss Stone en verder Aloe Black en Kamasi Washington. Het festival opent op woensdag 28 augustus met een gratis toegankelijk concert van Candy Dulfer bij Cura Holanda Village. Eerder waren al de namen van onder meer Juan Luis Guerra, Maluma, Eros Ramazzotti, Jennifer Hudson en Marc Anthony bevestigd. We gaan even over naar een break en zijn zo bij u terug met meer nieuws. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba, want daar zijn ze bezig met het opknappen van de stranden. Aruba, ja, die trekken nu eenmaal meer toeristen aan Curaçao en er wordt veel werk van gemaakt om te zorgen dat de toeristen het ook daar naar hun zin hebben. Het project The Beautification of Eagle Beach bevindt zich in de laatste fase en dat heeft de minister Dangi Odubert laten weten. Hij heeft een mooie video gepresenteerd waarin staat dat het project zal zorgen voor een meer uniforme uitstraling van het landschap met bloemen en witte stenen. Het ziet er inderdaad prachtig uit. Er zijn ook hekken geplaatst om te zorgen dat er geen vuil de stranden opwaait. En volgens de minister zal het een aangenamere ervaring bieden voor onze bezoekers en onze lokale bewoners. Dan gaan we naar de nieuwe vertegenwoordiger van Nederland op Curaçao, Aruba en Sint Maarten. En ik zeg nieuwe, maar hij is al een half jaar aan het werk. Edson Hato, de eerste lokale vertegenwoordiger. Die had een mooie nieuwjaarsspeech aan het begin van het jaar gegeven. Hij is daarna gewoon aan het werk gegaan en vandaag, gisteren eigenlijk, hadden we een gesprek met hem dat we vandaag tonen, waarin we vragen hoe het gaat en wat hij eigenlijk allemaal heeft gedaan. Wat wil ik gaan doen? Er zijn een paar dingen. Heel vaak vragen mensen mij waarom een Judy Corsau op deze stoel. Hè? Dat is de grote vraag. En daar zijn allerlei sentimenten over. De ene zegt het is de paard van Troje of zoals we dat noemen, de bomba op de plantage. Ja. Degene die voor Nederland hier komt bespioneren of spioneren. En voordat ik daarop inga, wil ik heel duidelijk zeggen, wij doen hier niets raars. En wij zitten niet met microfoontjes mensen op te nemen. Wat wij hier doen is, wij vertegenwoordigen de Nederlandse staat, maar daarnaast hebben we een hele duidelijke rol in het maatschappelijk middenveld van de landen. En zoals ik het omschrijf, deze landen zijn jonge landen, jonge democratieën. Onze juridische basis, op basis waarvan wij zaken doen met elkaar, is een stevige juridische basis. En we moeten de landen helpen en ondersteunen om verder te groeien in hun rol daarin. En daar wil ik als Judy Corsau mijn bijdrage aan. Want het klinkt heel mooi en iedereen was ook heel blij toen we hoorden dat een Judy Corsau deze positie nu inneemt. Maar maakt het in de praktijk wat uit? Goeie vraag en ik durf het bijna niet te beantwoorden. Want dan denk ik van ja goed, dan zit ik voor mijn eigen parochie te praten. Ja, maar dat mag u. Ja, en misschien vind ik het ook wel leuk om dat van andere collega's te horen.
Kijk, wat ik wel kan zeggen, is dat nu aan tafel een wat diepgaandere en ook wat genuanceerder geluid komt van iemand die op het eiland geboren is, Ja. op de eilanden geboren is en op ieder eiland ook zelfs nog familieleden heeft. Van wat ik nu van mijn collega's hoor uit Den Haag is dat men het heel fijn vindt dat die nuances en verdieping er is aan tafel om ook die perspectieven mee te nemen. En het heeft naar mijn mening ook al geleid tot andere type discussies. Over andere type invalshoeken. En nu gaat u me vragen, Wat voor type discussies? En daar kunnen we niet op ingaan. Gedeeltelijk niet helemaal. Ik zal ook heel eerlijk zijn. Ik ben een ambtenaar. Ja. En mijn rol is hier om alle politieke partijen goed te adviseren over wat er gebeurt. De nuances, de goede dingen en de minder goede dingen. En ook politieke en andere actoren op de eilanden. Want ik heb daar 2 doelstellingen mee. Doelstelling nummer 1, ervoor zorgen dat de bewindspersoon waar we voor werken absoluut goed geïnformeerd zijn werk kan doen. En niet alleen maar inhoudelijk, maar ook op gedrag, ook op culturele sensitiviteit. Maar ik wil ook dat de bewindspersonen hier, die met onze bewindspersoon te maken hebben, goed beslagen ten ijs komen als ze met onze bewindspersonen gaan zitten en praten. Want ik denk dat dat de kwaliteit van onze relatie veel beter maakt. Later vandaag plaatsen we het hele interview op de website van Extra, omdat u dan het interview met Edson Hato volledig kunt zien. Dan gaan we naar Haiti, want daar is een nieuwe regering gevormd. Op dinsdag is in Haiti een nieuwe regering gevormd die als taak heeft de veiligheid en stabiliteit in het Caribische land te herstellen. Zoals bekend wordt Haiti al lange tijd geteisterd door bendegeweld en politieke chaos. Het decreet waarin de leden van het nieuwe kabinet worden benoemd is gepubliceerd in het officiële staatsblad van Haiti. En dat is 2 weken nadat de overgangsregering van het land Gary Consil had benoemd tot interim premier. Consil was al eerder premier van Haiti, namelijk tussen 2011 en 2012. En zijn belangrijkste taak is om te zorgen dat er daadwerkelijk meer rust in het land komt en dat er gewerkt kan worden aan een nieuwe democratisch gekozen regering. Maar dat zal, zo zeggen alle landen die erbij betrokken zijn, nog wat voeten in de aarde hebben. In ieder geval is er een stap gezet naar meer rust in het Caribische land. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.